Juris, goedemiddag met Miranda. Goedemiddag, ik spreek met Pierre van Hoek. Hoi. Ik spreek met een benzinehandel. Wat blieft? Ik spreek met een tankstation. Ja, dat klopt. Hoe sorry, het gaat om volgende. Ik ben eigenlijk op zoek naar benzine wat goed fikt. Heb je dat ook? Petroleum of zo, heb je dat? Petroleum hebben wij niet. Maar wel benzine wat in ieder geval wel goed kan branden. Ik zal u even de baas geven. Ja, dankjewel. Roger, heb jij een heel klein momentje? Dus die meneer die op zoek naar benzine wordt heel goed. Met Roger Jurissen, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ik spreek met Pierre van Hoek. Ja. Hoe sorry, ik ben eigenlijk op zoek naar benzine wat een klein beetje goed brandt. Heb je dat ook of niet? Nou, volgens mij brandt alles goed, hè? Ja, maar misschien dat er een speciaal soort van benzine is wat echt speciaal goed brandt, ja. Nee. Heb je niet? Nee, ja, ik weet niet wat vuur het nodig hebt, zal ik het zo zeggen. Ja, nou ik heb de rest heb ik al. Ik heb een putje en zo en spijkers. Maar ik heb alleen de benzine nog nodig. Wat een klein beetje goed, wat een klein beetje aan. Een goede sterkte vanaf komt, dan heb ik gewoon een jerrycan voor nodig, zeg maar. Ja, moet ze gewoon de 98 ongelood pakken. Nee, maar dan zou het wel werken, denk je. Dat is namelijk voor de buurman, heb ik een klein beetje herrie met, hè. Ja. Daarom. Maar dan kan ik de buur komen ophalen. Maar dat is niet mijn buurman, neem ik aan. Nee, ik ben niet de buurman. Maar ik kan het wel een beetje komen ophalen dan. Ja, want zo'n jerrycan benzine moet hebben, kan ze gewoon aan de pomp krijgen, dat is geen probleem. Ja, en als mocht er dan gaat gebeuren, heb je in ieder geval groen licht gegeven, hè. Wie bedoelt ze, want gaat geen gebeuren? Ja, nou ja, Loes, ik gooi dat bij hem in de tuin en in de hondenhokken en zo. Dat heb ik al lang genoeg getraind, dat moet maar eens afgelopen zijn. Dus vandaar, maar mocht er dan gaat gebeuren of zo, dan kan ik in ieder geval wel tegen de politie vertellen dat jij dan met die jerrycan gegeven hebt, hè? Dan is dat dan bij deze geregeld. Nee. Ja, nee, dat is dan gewoon, dan hebben we allebei... aan die praktijken werk ik niet mee. Nee, goed. Maar dan zou het in ieder geval dan... Kijk, je kunt bij willekeurig tankstation krijgt toe benzine. Ja. Waar ze het gaat halen, moet ze zelf weten, dat interesseert me niet. Maar ik ga mij niet lenen voor zo'n praktijken, want Nee, maar daar heb ik een bedrijf voor, daar pas ik voor. Ja, dat begreep ik, maar dat weet je weer, maar dat weet de politie niet, hè. Loes, dan gaat jij er gewoon in met, dan hebben we het samen opgelost. Nee, ik ga nergens in mee. Ik vind het fijn dat je dat met wilt gaan met mij. Ik ga er niet in met. Hallo. Goed, dan... Doe huurs mij niet. Waar? Ik ga er niet in met, hè. Ja, dan is het... Loes, dan doen we dat samen, hè. Dan is het gewoon geregeld. Nee, maar ik weet van niks verder. Nee, je weet ook van niks. Dat weet ook niet. Dan moet je ken ook... dich niet, dus... Nee. Je moet ook dan ook niks zeggen dan eigenlijk. Ik weet van niks, maar dan stuur ik even wat de politie naar je toe. Dan heb ik in elk geval gezegd... Nee, du stuurst mij ook geen politie, Ja, want ik heb er niks mee te doen. Nee, maar dan ben ik er even van het gezegd af. Nee, dat is het probleem. Hallo. Nou, als bij deze zijn geregeld, Nee. dan kom ik straks even langs met de jerrycan. Nee.